Giorgio Meadow is net meer te zien van de treihindes die het vannacht om het lippen kwamen bij de brand. Hij stond daar en het enige wat ik me voor ogen kan halen is dat hij daar in angst heeft gestaan. En dat dan, je kan er haast niet opgesloten in angst en dan heb je alleen maar vuur om je heen. Ik wil niet eens weten wat hij doorgemaakt heeft die laatste minuten van zijn leven. Via de achterboorman die de brand vannacht toen Duts en de brandwacht bellen. Ik zelf heb de deuren van de stal opengezet. Maar ik kon ze er zelf ook niet uitkrijgen. Dus. Maar goed, met meerdere en de brandweer erbij is dat wel gelukt. Maar je staat eigenlijk gewoon, zo'n dier, je kent er geen kant mee op. Dus. Okay, want ze dwaalden net uit? Ze wou er echt niet uit. Dus ja, de brandweer heeft ze gewoon, denk ik wel, gewoon hardhandig een beetje uit moeten proberen te krijgen. Anders lukt dat gewoon niet. Op het plak waren draafhindes traind en stalt. In de afbaande stals die een saishindes waarvan het treien deer binnen. Verderop in een orenstals die een nekhindes die hebben te libben. Er is asbest vrijkomen op het terrein dat zo gauw mogelijk oprommen wordt. Pas dan kunnen de hindes voorthellen worden. Hoe de oorzaak is nog niet bekend. Al liet de stalleigenaar weten dat het vuur waarschijnlijk in de kantine ontstien is. Het waren hardravers en die van ons was dan bijna klaar. En dan denk je ook nog leuk voor de grote koersen in Nederland om mee te doen. En Jeroen had er op dit moment eentje, zei hij zelf net, die was klaar. Die was koersklaar. Die kwam terug van een hele zware blessure. Die had hij weer helemaal klaargemaakt. Dus die kon zo de baan in. En dat andere van hem, die was net 2 jaar geworden. Dus die was hij aan het trainen. En dat leek ook een heel leuk paard te worden voor in de toekomst. Dus ja, dat is nu gewoon weg, die toekomst.